Oké. Heb je al een busje gehad? Ik heb alles mee, behalve kaap. Assen dus. Wat vallen? Wat zei je dat dat goed meeviel? Oh. Wat vallen? Dat kan een korte Oh. Echt leuk. Ah, ik ben zo blij. Ze biedt wel. Ze biedt wel. Ik draai links. Alleen, Alleen nog harder. nog harder. Ja. Ik heb hard gedaan. Ze biedt mogen wij nog een keer. Maar je trekt het voor je foto's, denk ik. Nee. Dus dat was het alles? Wel? Ik heb die kant. Was die alles? Ja, wel jongen, dat is een verhaal. Draaien. Ja. Ja! Kom maar, hier! Verdomme nou. Ja. Oh. Hey, en het gezet wie dan heb gestemd. Verschrikkelijk. Hey, hard gaan hè. Oh. Nee. Dat was alles of wat? Ah nee, ja, dat was alles. Oh shit. Ah, my. Dat valt mee. Ik ben eigenlijk niet nat. Jawel. Goed in mijn kast. Maar we zijn er nog niet hè. Ja? Oh. Hoi. Is die niet in Walibi, België niet? Nee? Ja, ja. Oei, we zijn Oh, er. nice. Ah, ik ben content dat ik Nu wil ik iets enger doen. Kom eens even. Kom eens even.